Iawo, Kadochikok, Kudeporte. Lalabang ako para sa Filipino. Mita may bringa pa el pueblo de Filipino. Pacquiao no timeste de ningún gente para inspirar na momento de 30 ring. E din sumesa canción. Paore sale de Camerín e vai subir ring dia 2 de maio para sua pelea contra Floyd Mayweather Jr. Pelea com, what mira aqui na ATV. Il campionato di basketball continua con 2 partiti di vacanza di Aruba Juniors e Amsterdam Manor, con il torneo di golf. Na celebrando 25 anni. Tem categoria cadete Muchanambao direção de Santa Cruz, Aruba Juniors Pirates a topa YMCA. Tem a primeiro quarter, Aruba Juniors tem ventaja de 12-11. De 2 quarter, tá amplia ventaja, que tá vira 27-15. E de 3 quarter, Aruba Juniors sigue dilante, la vira 35-27. Finalmente também ganha partido 53-46. Top scorer para Aruba Juniors Pirates, Giovanni Maduro e Jet Lichtenstein, ambos com 12 pontos. Erwin Wilters y Elías Suárez, ambos con 10 puntos. Para YMCA San Nicolás, Mike Yoso score 23 puntos y Shaquille Bari 16 puntos. En juega de categoría junior, Aruba Junior Sparks a topa ESO Heights Impact. Primer quarter, Aruba Junior tuvo ventaja de 17-11. En de 2 quarter, en Muchanandi, Aruba Junior está anotando 22 puntos y YMCA 14. El team na vai sosigar con Aruba Junior delante 39-25. De 3 quarter, ventaja vira 68-39 para Aruba Juniors. En de 4 quarter, Aruba Juniors encabezada para Juan Hernández, que está anotando 17 puntos de 2 up, a seguir controlar el juego, que está finalizando 94-65. Top scorer para Aruba Juniors, Juan Hernández con 23 puntos y Cedric Paz con 14 puntos. Y para ESO Heights Impact, Fausto Phillips con 20 puntos y Malik Jack con 15 puntos. Amsterdam Manor, celebrando 25 anos, ha organizado torneio de golf para invitado. O proprietário de Amsterdam Manor satisfecho com o 25 anos bij het hotel. Met vallen en opstaan, maar over het algemeen perfect. Echt perfect. Ik bedoel, goede bezetting, goed personeel. Ik bedoel, alles is up-to-date nu. Dus we zijn eigenlijk ontzettend blij dat we zo ver gekomen zijn. In die 25 jaar waren het ups en downs? Ja, en niet veel. Dat kan je eigenlijk verwaarlozen. Wij noemen het wel eens op en down, terwijl iemand anders zou zeggen, nou daar moet je blij mee zijn, want het is nog steeds goed. En dat nu ook. De bezetting is goed. Dus, en als een cadeautje een golftoernooi vandaag? En als een cadeautje een golftoernooi voor vandaag, ja. En vele mensen uitgenodigd om mee te doen, hè? Ja, er zijn er veel. Maar er was ook de Masters is bezig. Ja, ja. Dus we hebben er een paar afgezegd, helaas. Ja, maar de wedstrijd is leuk, goede weer en dat is het voornaamste. Dat is het voornaamste. Degene die meespelen, het is leuke mensen om mee te golven, dus dat is perfect. Als je niet goed golft, is het scramblen, dat is sowieso ook goed, hè? Ja, dat is nog beter eigenlijk, ja. Voor iedereen. Voor Piet zelf, hoe gaat het? Ja, goed. Ja, nou, we hebben nou een foutje gemaakt op de par 5. Ja? Ja, dat was helaas. We maakten een birdie en daarna een dubbel bogey. Maar die par 3 niet hier, hoor? Nee, ik miste hem ook. Mis hem ook? Maar het is gezelligheid. Ja, maar ik mag toch niks winnen, hè? Nee. De organisator mag niks winnen natuurlijk, hè? Ook wel. El ganador dan Gross, Tina Morris y David Fuca. Na die 2 lugar, Pierre Raffini y Greg Martes. Y na die 3 lugar, Gert-Jan Ehrenberg y Fred Wanders. Também dat in premio para estar com a tira Bon Net. Ganador, Net, Sasha Bauma y Willem van Elderen. Na die 2 lugar, Arjen Boon, Eben X. Y na die 3 lugar, Annie van Schaik y Yolanda Boon. Longest drive damas, Yolanda Boon, caballeros Patrick van Brakel. Y closest to the pin, Fred Wanders. Pa bien na Amsterdam Manor y na el ganador na.